Het was op de dag dat mijn kat me vertelde dat God bestond. We zouden iets drinken, vragen en rekenschap laten bezinken. Opstaan, gaan lopen, vergeten, bestaan. De slaande ruzie van donder en regen, van onder een afdak gadeslaan. En door, naar het hart van het leger, een volte. Bij vijanden welkom geheten worden, op handen gedragen in statische dekens. Met in onze tassen een brood om te breken. Als teken voor later en troost voor het water, bekend van tv en gestegen in vlagen, gestaag en betraand, onze wereld omarmend. Terwijl aan het drogen de zogenaamde mogendheden toekeken, zwegen, gefilmd door gezinnen in plaats van losgelaten. Maar geen nacht kreeg vat op het zacht van mijn kat. Nog op zijn bladstille timmermansogen.